blij met extra aantal vluchten. Ze willen namelijk vaker gaan vliegen tussen Curaçao en Sint Maarten. WinAir wil structureel wekelijks 4 extra vluchten inzetten op de route tussen Sint Maarten en Curaçao. En dit na het wegvallen van luchtvaartmaatschappij Jet Air vorige week. Maar volgens de website luchtvaartnieuws.nl staat de Curaçaose regering alleen open voor een vergroting van het aantal vluchten voor 2 weken. Daarna is er weer een andere situatie, zo zegt Willemstad. En de directeur van WinAir, Hans van der Velde, is onaangenaam verrast door de beslissing. Hij zegt geen reden te zien om WinAir niet vaker te laten vliegen, omdat het juist belangrijk is dat er een verbinding blijft tussen Curaçao en Sint Maarten. Ook is er een vergunning voor en volgens Van der Velde zou daarom WinAir voor langere tijd vaker moeten kunnen vliegen tussen Curaçao en Sint Maarten. Wordt